We ben hier in het timmerdorp, in een woord. En ja, ik mocht even zagen. Maar ja, ik weet net hoe goed het gaat. Hoe gaat het, Henry? Nou, ik denk dat ik het wel krijg wat beter ken. Nou, dan maar stoom maar even aan de gang. Ja, is goed. Mooi voort, mijn Ben. Henry, je bent hier aan het hut bouwen. Wat voor hut wordt het? Nou, we willen met z'n allen een paar vrienden van squallen. En dan willen we graag een lettere vrachtwagenbedrijf oprichten. En dat heet BTB, Boerentransportbedrijf. Dus daar zijn we hier samen mee bezig. Want dit is het begin van je boerentransportbedrijf. Ja. En wat maakt het je hut zo mooi? Nou, ik vind het wel dat we het mooi gaan maken. Gewoon met die zwarte planken zo mooi in elkaar maken. Zo. Je bent er juist ermee begonnen. Wat moet er nog gewoon gebeuren? Nou, we willen eerst nog een hekje maatje, een squasteam boven op het dak en zo wat. Shell Hoogterp van het timmerdorp dan wordt voor het eerst dit jaar. Allereerst een mooi pro deelname, dacht ik. Ja, prachtig. Ja, we waren eerst wat bang. Het is de eerste keer dat wij dit organiseren. Ik dacht eerst, zou er wel wat deelname komen. Maar ja, we zitten helemaal vol. Alle groepjes zijn vol, 8 groepjes. Ja. En hoeveel binnen je nou eigenlijk in de laatste weken van de zomervakantie? 50 ben ongeveer. En dan had je nog wat begeleiders, per groep 2 begeleiders erbij. Dus totaal maar ongeveer 20 mensen hier. Ja. En juist ben je begonnen. Dit is de tweede dag. De derde dag komt echt nog. Ik vind dat ze al een heel eind binnen. Ja, daar schrok ik zelf ook al wat van. Ze zijn al heel vierkant. Just er eigenlijk al het hout al op, dus het gaat hartstikke hut. Dus gelijk weer nijhouten, regelt die midje en je moet weer verder bouwen. En dan morgen ze nog een paar oekers versieren. Dus verder en leuke dingetjes op de hutten dan.